Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er problemen zijn voor Fondation Marché. Dat schrijft de Extra vandaag op de voorpagina. Minister van VVAP, Charles Cooper, wil duidelijkheid krijgen binnen het bestuur. En het bestuur heeft onlangs de directeur op non-actief gesteld. Het gaat allemaal over gebrek aan communicatie en aan duidelijkheid. En het is extra pikant omdat er juist sprake is van een hele grote verbouwing van Marché Nobel op dit moment. De afgelopen periode hebben we natuurlijk veel nieuws gehad aan de hele organisatie om te zorgen dat de mensen naar buiten konden gaan, naar andere plekken, in afwachting voor een hele restauratie van Marché Nobel. Maar de minister ziet heel veel onvolkomenheden binnen het bestuur en ook met de directie en wil graag duidelijkheid verschaffen. Corpodeco krijgt de helft van Insulair. Dat is de uitkomst van een rechtszaak die al lang loopt. Zoals u weet, Insulair is in 2019 failliet gegaan. En de stichting Corpodeco heeft nu volgens de rechter recht op de helft van de bezittingen als betaling om de schuld te dekken die de voormalige luchtvaartmaatschappij bij de ontwikkelingsbank heeft. Het gaat om een hoge beroepszaak die Corpodeco heeft aangespannen tegen de curator van Insulair en ook tegen de MCB-bank. Zoals gezegd, het speelt al sinds februari 2019. De stichting, of Corpodeco, claimt dat het een deel van het geld dat Insulair van Venezuela moet ontvangen ook naar hen zou moeten gaan als vergoeding voor de verstrekte garanties. Nu krijgen ze in ieder geval de helft van de bezittingen, wat toch een aardig bedrag is. Dat loopt op in de miljoenen, zo meldt de Extra vandaag. Dan parlement niet achter voordracht van Gwendol Merselina. Dat is een grote teleurstelling voor de PNP-politicus. Hij had eerder aangegeven, 2 weken geleden, dat hij zich kandidaat wilde stellen voor het voorzitterschap van Parlatino. Dat is de overkoepelende parlement voor Caribische en Latijns-Amerikaanse landen. Curaçao gaat daar vaak naartoe en Merselina had vanuit Parlatino te horen gekregen dat hij zich kandidaat moest stellen om op die manier kans te maken op het voorzitterschap. Daarvoor is wel steun vanuit het eigen parlement nodig. In de centrale commissievergadering gisteren was er echter geen meerderheid die het voorstel naar de openbare vergadering wilde brengen om daar te stemmen over de voordracht van Merselina. Er was gewoon te weinig interesse van zijn collega's en daarmee is de voordracht tot een eind gekomen, tot teleurstelling van Merselina. Dan presentatie van Unió Curaçao. Minder dan 4 maanden, dan hebben we verkiezingen en een van de nieuwe partijen die mee gaat doen is Unió Curaçao. Dat is van de ondernemer Gilbert Ricardo, die gisteren een presentatie hield in het Courtyard Marriott Hotel. Dat is het hotel dat hij heeft helpen bouwen. Hij is een van de investeerders van dit mooie hotel en hij heeft zijn plan voor zijn nieuwe partij daar bekendgemaakt. Enkele punten is onder meer dat Campo Alegre zo snel mogelijk open en draaiende moet worden. En dat mensen die overwerken geen OB hoeven te betalen over het geld dat ze voor hun overwerk krijgen. Al het overwerk moet rechtstreeks in de zakken van de personen gaan, aldus Ricardo. En hij heeft meer punten, want hij vindt vooral de economie heel belangrijk. Zonder een goede economie komen we nergens. En Curaçao heeft een leider nodig in de politiek. En daar meldt hij zich voor aan. Personen aangehouden met verkeerscontrole. Gisteren heeft de politie een verkeerscontrole gehouden. We hadden al eerder aangegeven dat de politie dat de komende tijd veel gaat doen. Deze vond plaats bij Zeegu en was in samenwerking met de politie en marechaussee. Daar werden behalve boetes uitgedeeld ook 2 personen aangehouden die illegaal op ons land verblijven. Zij zijn gearresteerd. Dan eigenaar breekt garage af. Het is een opmerkelijk beeld van iemand die zijn eigen garage eigenhandig, wel met de apparatuur natuurlijk, met een machine helemaal afbreekt. Het is het slotstuk van een langlopende discussie tussen 2 personen die bij de Cerulora-weg ruzie maken over de plek van de garage. Die zou volgens de ene persoon op zijn terrein staan. Nou, dat heeft heel veel juridisch getouwtrek gezorgd. Uiteindelijk is de beslissing gevallen dat het op het terrein van de buurman staat. En toen zei de eigenaar, dan breek ik het zelf maar helemaal af. En daarmee is een einde gekomen, lijkt het nu, aan een langlopend burenconflict.
Brandweer blust brandje in auto. Dat is nieuws dat eigenlijk gelukkig op tijd geblust kon worden, want er was vuurontwikkeling, rookontwikkeling moet ik zeggen, bij een auto bij Rio Canario. Ging om een SUV en voordat dit zich kon ontwikkelen tot een vuur kwam er brandweer, die heeft het geblust. Er wordt natuurlijk onderzocht wat zich precies heeft afgespeeld. En we hebben het vaker gehoord dat er auto's in de brand vliegen en dat is natuurlijk erg vervelend. De auto stond bij de uitgang van post 5 en de brandweer was snel aanwezig. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen in Nederland, want collega Marcozani Willems is naar een bijeenkomst geweest waarbij mensen die interesse hebben veel beter kunnen gaan zoeken in digitale archieven. Het heeft allemaal te maken met Monique Alberts van de Koninklijke Bibliotheek in Den Haag. Die gaf de introductie voor een uitleg over Delver. Delver is een groot onderzoekssysteem waar mensen onderzoek mee kunnen doen naar dingen die ze graag uit de media, soms heel lang geleden, willen vinden. In samenwerking met de Dutch Caribbean Book Club legde Alberts uit hoe het precies werkt. En dit is een introductie van deze zoektocht. Er waren veel Antillianen in Nederland daarbij aanwezig. Wilt u meer weten hierover? Dan heeft mijn collega Marcozani in zijn programma's meer informatie hierover. Dus kijk naar het nieuws uit Nederland van Marcozani Willems. En luister eerst naar de introductie van Monique Alberts. Welkom bij de KB. Dit is de eerste activiteit die wij organiseren samen met de Dutch Caribbean Book Club. En de samenwerking ging heel goed, dus ik hoop dat er meer activiteiten zullen volgen. Mijn naam is Monique Alberts. Ik werk als beleidsmedewerker bij de afdeling onderzoek. Maar ik werk nu 2 jaar bij de KB en daarvoor heb ik 25 jaar op de verschillende eilanden gewoond in de bibliotheeksector. Ik was eerst werkte bij de Bibliotheek Nationaal Aruba als beleidsmedewerker. Later ben ik directeur geweest van de Philipsburg Jubilee Library Sint Maarten. En de laatste 4 jaar manager van de Mongi Maduro Bibliotheek op Curaçao. Dus dat is 25 jaar in de bibliotheekwereld op de verschillende eilanden. En daar merkte ik dat het vaak best moeilijk is om informatie te vinden over de geschiedenis van de eilanden. En het is moeilijk om bronnen te vinden. En een van die belangrijke bronnen is Delver. En je moet een beetje weten hoe je erin moet zoeken en wat voor leuke bronnen erin staan. Dus daarom dachten wij, laten we een avond organiseren over Delver. Mijn collega's Sarah en Tjanne gaan jullie daar straks wat over vertellen. En ik denk dat jullie nog wel wat verborgen schatten zullen vinden. Publicaties waarvan jullie niet wisten dat ze bestonden, dat ze in Delver waren. Als jullie eenmaal zelf aan de slag gaan daarmee. Dan gaan we naar Curaçao, want er vond gisteren een viering plaats, het parochiefeest in Buena Vista. Afgelopen woensdag, 27 november, vierde de parochie La Virgen Milagroso in Buena Vista haar patroonsfeest. Dat was geen groots evenement, maar de viering had een bijzondere betekenis,
omdat het 65-jarig bestaan van de parochie betekende. En deze parochie trekt niet alleen mensen uit Buena Vista, maar uit verschillende andere wijken van Curaçao. En Monseigneur Seco begon hier op Curaçao, ook in deze kerk. Het was een mooie bijeenkomst en zoals bekend staat deze kerk erg centraal in het leven van veel jongeren. Het mooie aan deze kerk is dat alle pastoors zich inzetten om jongeren uit de buurt te vormen en hen extra hulpmiddelen te bieden die hen kunnen helpen in hun leven. Zo zegt Anthony Heide, die ook de beelden gemaakt heeft en laat zien wat voor gezelligheid het was gisteren bij die viering. Dank daarvoor. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Mexicaanse presidente Claudia Sheinbaum heeft van zich laten horen na een gesprek met de toekomstige president van Amerika, Donald Trump. Die had namelijk aangegeven dat hij een gesprek heeft gehouden met Sheinbaum en dat Mexico akkoord was met een migratiestop, maar volgens de Mexicaanse presidenten is dat helemaal niet waar. De Republikein, Donald Trump, had eerder gedreigd met het opleggen van tarieven op Mexicaanse importen als migratie en drugshandel niet worden aangepakt. En na het gesprek liet hij weten dat Mexico bereid was om die migratie te stoppen. Maar Sheinbaum zegt dat dat niet zo was. Ze schreef op X: ik heb Trump de integrale strategie uitgelegd die Mexico hanteert om het migratiefenomeen aan te pakken. We herhalen dat de positie van Mexico is dat de grenzen niet gesloten moeten worden. Eerder dreigde Trump op een verhoging van 25% op de tarieven voor spullen die van Mexico naar Amerika gaan, als de drugshandel en de illegale migratie, zoals hij het noemt, niet wordt stopgezet. Dit kan hele nadelige gevolgen hebben voor Amerika zelf, maar Trump zegt dat het vooral nadelige gevolgen voor Mexico heeft. Dat moet allemaal nog duidelijk worden. In ieder geval hebben de twee elkaar al gesproken. En hoewel ze achteraf verschillende visies over dat gesprek hadden, waren ze wel heel positief over het gesprek. Want Trump noemde het gesprek geweldig en productief en Sheinbaum noemde het uitstekend. Nou ja, dat is in ieder geval wat. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.